televidente bombini na outro edição de Time Out. Ahora en Time Out ponemos un gran honor de junto con nosotros un atleta que salió subcampeón recientemente de International Functional Fitness na Canadá. Nos referindo a atleta Veronique Attens. Conosco vai ter no programa AUE. Nós vamos botar uma corte que a gente quer nos bimbiar, nós estamos conversando com Veronique. Televidente, dank heb ik het con ons con Veronique Attens. Veronique, goedemiddag. Hallo, Bontari. Bontardi, dat is mooi. Kijk, Veronique, Ja, vertel ons hoe het is gegaan met jouw laatste CrossFit-evenement, die International Functional Fitness daar in Canada. Hoe is het gegaan daar? nou heel goed. Ik ben eindelijk een keertje tweede geworden. Het is de wereldkampioenschappen International Functional Fitness voor de Masters. En Masters betekent 30 jaar of ouder. En ik zat in de categorie 40-44 en was een nieuwe categorie voor mij. De voorgaande jaren heb ik 35-39 gedaan. En ja, nu gelukkig tweede plek gehaald. Kijk, CrossFit is geen gemakkelijke sport. Hoeveel uren per week besteed je hierin? Gemiddeld wel 2-3 uur per dag. En dan maandag tot en met woensdag CrossFit training, weightlifting en krachttraining. En donderdag doen we altijd rennen en zwemmen. En dan zaterdag, zondag alleen CrossFit. Of zaterdag en vrijdag alleen CrossFit. En zondag rustdag of active recovery. Zonder discipline kom je er niet, hè? Nee, heel veel discipline, ja. Als je iets leuk vindt, dan is het geen moeten, hè? Dan is het heel leuk om te doen. Ja, zeker weten. Kijk, want je moet praktisch in al die disciplines, die sportdisciplines, in topformaat zijn. Ja, CrossFit is een hele diverse sport. Het is niet net als bijvoorbeeld tennis en voetbal, maar het heeft heel veel verschillende aspecten. Dus CrossFit is meer conditioneel, dus we moeten rennen, we moeten zwemmen, soms moeten we op de roeier, we moeten op een fiets. De andere keer zit er ook een onderdeel gymnastics bij, dus je moet heel veel dingen van de gymnastics kunnen, als bar muscle-ups, pull-ups, met op handen lopen, handstand push-ups. En dan kan er ook toch een onderdeel bij zitten met weightlifting, dus zware gewichten tillen. En ja, dat kan een mix zijn, het kan één onderdeel zijn, maar ja, het is heel divers. Dus je moet eigenlijk alles heel goed bijhouden. Heb je een speciale trainer? Op dit moment volg ik programma's. Dus ik volg het programma van Jonathan Wever hier op Aruba, Paradise Strength. Die gebruik ik voor de weightlifting. En als ik vragen heb, dan kan ik hem altijd een video sturen op het moment dat ik aan het trainen ben. En dan geeft hij mij aanwijzingen. En verder voor de CrossFit gebruiken wij een online programma. En ja, proberen we heel veel met elkaar te trainen en ook met de coaches samen. En
ja, ook elkaar te helpen. Hoe vind jij fitness hier op Aruba? Wordt het goed gedaan? Ik ben nu, ja, dit is mijn 7e jaar op Aruba en ik merk wel dat het heel groeiend is. Dus ik zie steeds meer mensen in de gym, ook heel vroeg in de gym. Daar heb ik echt respect voor. Want ik ben 's ochtends ook om 5:30 in de gym, maar er zijn mensen al aan het trainen. Dus ja, ik vind wel dat er steeds meer mensen, dat het wel groeiend is in diverse aspecten. Je moet een speciale mentale houding hebben om dit te kunnen doen. Ja, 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 de vraag is wel eens gesteld van heb je een mentale coach? Nee, die heb ik op dit moment niet. Ik doe nu ongeveer 4 jaar internationale competities. En ik moet wel zeggen, gedurende de jaren en de hoeveelheden wedstrijden die ik heb gedaan. In het begin was ik echt heel zenuwachtig. 10 keer naar de wc voor de workouts. Maar ik moet zeggen, dit jaar merk ik wel dat ik heel rustig kan blijven. Ik weet wat mijn lichaam kan. Ik weet hoe ik een beetje mijn dingen aan moet pakken. En ja, die nervositeit, die ben ik op dit moment, heb ik goed onder controle. Dus ja. Heb jij je piek bereikt? Ik hoop het nog niet. Mijn droom is nog niet waargemaakt. Dus nee, ik heb mijn piek nog niet bereikt, vind ik. Wat is je droom? Mijn droom is een keer op de Games te staan, de CrossFit Games. Dat is de grootste competitie van de wereld. En het is heel moeilijk om daar te geraken. Maar ja, ik hoop dat ik daar ooit nog een keertje kom. Dat zou geweldig zijn. Voeding die speelt ook een belangrijke rol hierin. Ja. Ik eet 4-5 maaltijden op een dag. Ik word gesponsord door Pura Vita. Zij geven mij 2 maaltijden op een dag. En ja, met name, ja, ik eet gewoon heel clean. Het is voor mij geen dieet. Het is de manier zoals ik al jaren eet. En ja, heel schoon. Dus geen sausjes, geen suikers. Ik drink niet. Ik zorg dat ik om de 3 uur eet. Dus ik vind het zelf heel fijn om op een lege maag te trainen. Dus ik doe altijd eerst mijn workouts in de morning. En in de morgen en als ik klaar ben, dan pas eet ik. En dan probeer ik elke 3 uur eet ik een maaltijd. Wow. Zodat ik ga slapen. Televidente, la cosa è molto cortica, se io ora si berno si mascu, Veronique Amtans. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank je per aver conosciuto con Veronique Amtens. Veronique, waar train jij hier op Aruba? Ik train bij Body Fitness, bij BFN CrossFit. Oké, daar elke dag? Elke dag, ja. Wauw. Kijk. Tweede huis Aruba. Kijk, ik wil even bij de nutrition, de voeding gaan praten. Wat zijn eigenlijk de essentiële voeding die jij moet nemen? Voor mij is het heel belangrijk dat ik aan voldoende koolhydraten kom en proteïne. Voor de groei en het herstel van mijn spieren. Dus ik heb een hoeveelheid aangegeven bij Pura Vita in grammen hoeveel koolhydraten en proteïne ik nodig heb, eiwitten. En daarnaast voldoende groentes. Ook voldoende water drinken, helemaal met deze temperaturen. En mijn herstel ook, gewoon dat ik voldoende elektrolyten ook nog binnenkrijg. Helemaal, ja, wij zweten nu echt heel erg veel. En naast voeding ook voldoende rusten, dus voor het herstel. Wauw, voor deze sport moet je sponsors hebben. Heb jij die? Ja, daar ben ik heel dankbaar voor. Gianni's groep, die sponsort mij gedurende het jaar voor competities, voor tickets en hotels, waar ik heel erg mee geholpen word. Anders had ik, zonder hun zou ik het ook niet kunnen. Trijbike in Santa Cruz, omdat ik doe rennen en zwemmen, helpen ze mij met hardloopschoenen en spullen voor het zwemmen. En Pura Vita dan voor mijn eten.
Bon Salut van Nick Perrot. Hij is chiropractor op het eiland hier. En daar ga ik altijd, net voordat ik op competitie ga ik daar nog een check-up doen. Clinical Massage helpt mij met massages. Dus 1-2 maanden voordat ik op wedstrijd kom, dan mag ik iedere week komen. En gedurende de tijd dan ben ik ook elke maandelijks welkom bij hun. En BFN CrossFit om hun te mogen trainen en in de CrossFit box van de CrossFit box gebruik te mogen maken. Fantastisch. Kijk, bestaat er ruimte voor groei voor deze sportenberoepen? Ik merk dat er een groei ontstaat. Bij ons, als ik spreek van ons in de box, het aantal leden is echt aan het groeien. En ik vind dat heel mooi om te zien. Ik zie zelf ook hoe ik zeg maar ooit begonnen ben 6 jaar geleden. Ik ben 6 jaar geleden echt hier op Aruba begonnen met CrossFit. En als ik dan ook video's terugzie van mijn eerste tijd en hoe ik er nu voor sta. Maar ja, het heeft gewoon echt heel veel, als je internationale wedstrijd wil doen, heeft het echt heel veel tijd nodig qua trainen. Maar ja, het is gewoon echt een overal sport waardoor je heel goed, je wordt sterker, je wordt conditioneel beter, je lichaam verandert in een mooie, goede manier. En natuurlijk moet je altijd oppassen voor blessures. Het is wel, van sommige punten moet je wel met name zware gewichten wel weer goed weten wat je doet. Maar ja, daarom zijn de coaches er ook om je te begeleiden. Zou jij die functional fitness aanraden voor de jeugd hier op Aruba? Functional fitness is een mooie opstap. Het doel van de International Functional Fitness, de competitie waar ik nu naartoe ben geweest, is om ooit International Functional Fitness op de Olympische Spelen te krijgen. Dat is hun doel. Dus ieder land heeft een eigen federatie en jaarlijks organiseren ze 1 competitie per jaar. Dus volgend jaar gaat het voor mij in Budapest zijn en waar het dan voor de jongere mensen is tot aan 30 jaar, weet ik niet precies waar het is. Maar ze doen nu ook mensen van 14 tot 16, 16 tot 18, die kunnen meedoen met deze sport. Dus Het is een hele mooie start om, je kunt doorgaan tot je 65ste, 70ste. Want in Canada heb ik naast een man gestaan, die is 5 jaar geleden begonnen. Hij is 65 jaar en hij was nu 70 op dit moment. En met zijn 65 is hij begonnen. Heeft Aruba zijn eigen federatie? Ja, Aruba heeft, ik denk van de Caribië is de enige federatie. Dus ieder land moet zijn eigen federatie hebben. Dus dit jaar is ook Jolanda meegegaan uit Curaçao. En zij viel dan onder onze federatie van Aruba. Wat is jouw volgende stap, laten we zo zeggen? Over 2 weken is hier Fitville. Ook een CrossFit competitie op Aruba. De 28e en 29e van oktober. Dus als mensen het leuk vinden om te komen kijken wat het precies inhoudt, kunnen ze het mooi op thuisbasis hier komen bewonderen. Een week daarna ga ik naar Cali, Colombia, voor nog een competitie. En ik heb me ook gekwalificeerd voor begin december ga ik naar Caracas, Venezuela. En dan heb ik dit jaar 9 competities gedaan, dus heel veel. Maar een hele mooie ervaring op heel veel vlakken. En volgend jaar weet ik nog niet waar ik dan zal belanden. Maar er komen, leuke landen zijn nog om te bezoeken om daar competities te gaan doen. Wauw. En ook tegenwoordigen. Dus. Ik wens je alle succes toe, Veronique. En ik hoop dat die fitness, functional fitness, ook een Olympische sport gaat worden. Want ik zie het komen, hoor. Ja. Laten we hopen. Het is heel groot. Laten we hopen erop. Televidente, ma ne posso stupere escuchare, un gran onor per noi stati na Aruba, in timeout, Veronique Antens, che sale di dos nel ultimo campionato mondiale che tomó lugar na Vancouver, na Canada, recentemente, onde ela sale di dos in su age bracket. Por cierto, un logro grande e sumamente importante para o deporte di functional fitness aqui na Aruba. Veronique, bedankt. Allerbeste, joh. Je hebt nog steeds 1, 2, 3, 4 evenementen, 3 evenementen nog voor het einde van het jaar. Succes ermee. En we gaan meer keren op jou. Gaan we meer keren om een programma met jou te maken.